toertocht volgen we de veertjensten van het Ameloon en Schiermonnikoog. Theo Metz is een van de weinige mensen op het Ameloon die het nou al naar zijn werk riet. Het is 4:15 en hij zal de eerste veertjenst opstarten vanuit het Ameloon af. 5:30 aan boord wezen. Skip starten. Ja. En dat eigenlijk 7 dagen lang. Nou, dat is pittig. Theo werkt zo'n 2010 bij Wagenborg. Eerst op kantoor, maar zo'n 2012 op het skip. Hij viel hem beter op zijn plak tussen de machines. En jij bent eigenlijk de eerste die hier... Wij zijn nou als eerste hier, ja. Het is stil hier en wij mogen alles opstarten en dan komt straks de hele meuk erachteraan. Zo. Nou, ik ben benieuwd of je het doet. Ik ook. Het is altijd weer een verrassing. Ja. We gaan. Ja. Nou, een mooi plekje zo hier, hè? Ja. Mooi uitzicht. En waar staat de brug omhoog dan? Ja, s'avonds dan gaat hij omhoog. Ja. En wij moeten hier nou zo meteen naar beneden. En hij moet natuurlijk wel verspeling hebben met het tij, want het schip gaat natuurlijk op en neer. Ja. Dus de brug moet omhoog, anders raakt het elkaar. Theo doekt als eerste de machinekamer in. Het schip krijgt nog stroom van de wal. Maar daar is op zee natuurlijk niks mee. Dus we moeten een generator opstarten en overschakelen naar de generator. En de kabel de wal op. Pakken we even een pieper. Voordat de generatoren onkennen, moet eerst wel de oliepeils nog even gecheckt worden. Nou, mooi hoor. Dat is allemaal oké. Komt ie hoor. Nou, de generator loopt. Dan gaan we synchroniseren. Dat betekent de frequentie van de walspanning gelijk maken met die van de generator, zodat we naadloos kunnen overschakelen. De oliepijlen van de motoren zijn oké. Dus start Theo het smeerprogramma van de 2 haatmotoren. Nou, de hoofdmotoren, beide hoofdmotoren opzij die ben aan het voorsmeren en ze starten in de binnenzaal. Er zetten we even wat ventilatie bij, want waar een motor staat, er moet goed lucht heen. En dan zie je ook al de frequentie van de generator wat dalen bij meerbelasting. Nou, ietsjes optrekken. En nou hebben we in feite de motoren start. En dan moeten we zorgen dat de kapitein er dan wat mee kent. Dus dan moeten we het commando overgeven naar boven. Dus dat ga ik nou even doen. We gaan even de vloeistoffen controleren. Kijk, de kapitein die pakt ze al over, de keerkoppeling wordt ingeschakeld en de shuttles, de waterpropellers die gaan draaien nu. Dus de aandrijving op Zuid is in orde nu. Nou, dit is de salon. De lichten staan er uit.
Even kijken als de pijlen van de koelvloeistof goed is. Nou, het ziet er goed uit. Even de drukken van de afdichting van de shuttles checken. Deze moet ietsjes bij. Ja. Die loopt al op. De oliedruk moet net te leeg wezen voor de aandichtings. Oors rint er wetter in de kerings en ontstaat er lekkage. Voldoende. Op het schip zijn 2 machinekamers, Zuid draait al en Theo start het smartprogramma van de motoren op Noordek. Als alles rint, oorlijdt Theo met de kapitein of alles oké is. Nou kapitein, alles onder controle. Doet hij het? Alles doet het nevens de kapitein. Mooi. Nou, dat kennen we. Al de alarmen die in de machinekamer voorkomen, die krijgen we hier ook op het scherm, maar die heeft hij beneden zelf ook. En de belangrijke alarmen die krijgt hij op zijn pieper. En verder, ja, als er iets is aan dek of zo, dan kunnen we hem zo oproepen. We hebben vaak met losse laden dat er wel eens een auto aan dek staat met een lege accu. En dat wordt vaak door de machinist verholpen dan. Kijk, hebben we problemen met de aandrijving, dan wordt het wel serieus natuurlijk. En dan kun je met die knop, met het machinekameralarm, vrij snel bereiken. Dan weet hij ook dat er iets serieus aan de hand is. Ja, als er een motor uitvalt, dan kunnen we in principe gewoon nog verder. Dat is geen probleem. In principe, als het al gek gaat, kunnen we 2 motoren missen. Aan beide kanten zitten 2 motoren. En in Holvert stappen Hans en Joep op voor haar eerste triathlon. Het plan is finishen, voor mij in ieder geval. Hoezo? Is het zwaar? Ja, ik verwacht wel dat het pittig gaat worden, ja, eigenlijk. Oké. Hoezo? Heb je niet getraind? Nou, ik heb wel getraind, maar niet zoveel als ik had gewild. Ja, oké. Nee. Maar het zwemmen in de zee wordt, ja, vind ik wel spannend. Ja. Dat wordt wel pittig, denk ik. Dan het mountainbiken moet uitrusten worden en dan het rennen overleven. Dat is het strijdplan vandaag. Ja, het is wel heftig natuurlijk. Ja. Het mooiste weer is het ook niet. Nee. Maar het is in ieder geval droog nu, dat scheelt alweer. Ja. We hopen dat het erop blijft, ja. Het is wel de eerste keer dat we een triathlon doen, dus ja. Ja, dat lijkt me wel heftig. We hebben alleen maar gerend en gefietst tot nog toe, maar nooit zo gecombineerd. Dus is ook moeilijk te trainen wel. Ja. Een beetje zwemmen, een beetje fietsen, een beetje rennen. En het zwemmen is vooral, was voor mij helemaal nieuw, dat heb ik nog nooit gedaan. Dus ik heb veel in het zwembad gelegen de afgelopen 3 maanden wel. Ja. Ook in koud water? Of, Van de week voor het eerst in koud water, met een wetsuit. Toen was het wel te doen. En hier wordt nog wat laatste reparaties uitvierd van de wedstrijd. Nou, hij wou even zijn bandenspanning nakijken en toen klapte de ventiel eruit. Oh. Dus ja, we moeten nu maar gelijk maken, hè? Binnenbandstuk. Nee, het ventiel. Oké. Dat trok hij eruit. Maar ja, dan krijg je niet meer goed. Dus er moet maar nou een hele nieuwe binnenband in. Na je weekendoertocht rennen we mij met Jacob van der Wal. Terug de crisis in de bouwrekkers zien werk als grindskipper op het Waard Kwiet. Jacob is nu al een skoft skipper op de wettertaxi. Ja, nee, nou, daar ben ik een mooie 12 minuten. Nou, met Jacob gaan dan bij Walter Titus. Ja? Jacob houdt van de gang erin. Is dat zo? Ja.